weer verder met een heel ander soort koor, namelijk een popkoor. En zij heten Amazing. Ze bestaan 10 jaar dit jaar en ze zijn opgericht, zeggen ze, door een zanglustige vriendengroep. Nou, het lijkt me dat leuk, als je vrienden hebt met wie je lekker samen kunt zingen. Ze worden gedirigeerd door Doopje Engelhard. En ze zeggen dat ze spetterend, dynamisch en afwisselend repertoire hebben. En met vernieuwende, verrassende arrangementen van onverwachte popsongs. Nou, daar heb ik wel zin in. Jullie ook? Nou, ik ga even noemen wat het repertoire is. Ze beginnen met Als het avond is van Suzanne en Frank. Wie kent dat liedje? Zie je? Heel goed opgewerkt. Ja. Ik zeg ook heel vaak, ik zei gisteren ook, moest ik Nick en Simon zeggen. Voor me zei ik Freek en Simon. Dus dat komt waarschijnlijk hiervan, hè? Suzanne en Freek. Maar jullie kennen het liedje dus wel allemaal. Anders had je niet zo gereageerd. Fijn. Ik vind het wel een beetje een tegenstrijdig liedje. Want dan zingen ze, ik kan het niet hebben dat het avond is. Probeer ik me altijd voor te stellen wat dat betekent. Waarschijnlijk dat je bang bent dat je alleen bent of zo. En dan ook zeggen ze dat het, zeg maar, dat het toch goed komt. Dus we hebben nog wel steeds een vertrouwen dat het goed komt. Het tweede liedje is van Rammstein. Wie kent Rammstein? Ja. Het is niet direct de muziek waar ik naar luister. Ik weet niet of jullie er naar luisteren. Maar ze hebben blijkbaar een liedje dat heet Engel. En ik denk, ik ga toch even researchen waar die tekst over gaat. Nou, het gaat er niet over dat het leuk is om een engel te zijn. Zij zeggen, ik wil geen engel zijn. Dus ik ben benieuwd hoe mooi dat gaat klinken bij dit koor. Het derde lied is Fix You van Coldplay. Don't Start Now. Dua Lipa en het laatste liedje, The Show Must Go On van Queen. Dat je in alle omstandigheden in het leven doorgaat. En ik denk dat vooral de zanger van Queen, Freddie Mercury, dat zeker heeft laten zien. Dus een goed applaus voor het mooie koor Amazing! Right.
Thank you.
Warm gemaakt om s'avonds met ons mee te zingen in Barlo in de Markering.